Het volgende is Luc den Hartog. Ja, is goed zo. Ik doe 1 gedicht. Niet om tijd te winnen, maar want ik word er niet jonger van als je tijd wint. Mijn gedicht uit de bundel heet Weerzien. Als het hart op beven staat, de zee het strand verrijkt met oude woorden, dan stopt het eindeloze zwijgen, de stilte voor de storm, en herkennen wij elkaar terwijl de eenzaamheid vergaat. Het schuifelen van onzekere voeten, het doelloos handelen van een krachteloze hand. Als soms het evenwicht om houvast vraagt, dan is de weg terug vaak onmogelijk geworden. Wat eens als grof vuil aan de straatkant staat, komt vol beelden dichterbij en stelt zijn vragen. Een koude ijszee drijft ons naar het landklimaat. Een nieuwe warmte zal ons gaan bevangen. In de woestijn wilde het niet sneeuwen. Nu vlokt het wit het zand van onze ramen. Gracias.